Deze keer een top 4 oer bennefeestjes voor een jongen van een Iris Zongen 8. We hebben ze eerst al heel mooi sminkt, maar echt een stappelbutje en een lapje van het air en een doekje om me hollen. Echt een beetje in die piratensfeer. Cloudreer zo hinnen of onder zo'n netro echt krijgt het in het leger geweest. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Joet werd een nieuwe top 5 van Chits. En deze keer een top 4 oer bennefeestjes voor een jongen van een Iris Zongen 8. En dit omdat Zakentongens is haast jeetje, wordt haast zongen. En betink elke keer maar wat. Dus ik ga een beetje een opzommetje maken van wat ik wel leuk vind en helder vind. En ik ben benieuwd dat je me wat met kinderen of wat je misschien nog wat leuke tips hebt. Op nummer 5. Op nummer 5 had ik naar het zwembad. Het is natuurlijk altijd hartstikke leuk om bij de jeugd lekker te zwemmen. Een nadeel is, allebei moeten wel een zwemdiploma hebben. Dus misschien kan het beter als ze krijgen wat ouder binnen. Maar ja, op zich is dat wel heel erg leuk. Naar het zwembad. En dan nou mijn vierde. Naar een park daar, naar Science of zo, of naar een bennenborkerij. Maar dat is natuurlijk, er hingt een kastenplaatsje om. Maar dan kun je het ook verkiezen om naar bijvoorbeeld het blote voetenpad. Nou ja, dat is eens vergees. En vinden jongens echt te gek om lekker in die drek om te ravotten. En lekker vies te worden. Ik zo zit het je ouders een extra setje kleren maar Jan litten. En ja, gewoon die jongens die lekker draven litten op het blote voetenpad. Altijd goed. Oké, mijn nummer 3. Nou ja, dat is echt iets bouwen. Jongens vinden het leuk om iets te bouwen natuurlijk. Dan kun je denken aan een flat. Als er ergens wetter in de buurt is, is het leuk om flat met grote ton en pallets en hout, touw. Om echt een flat te bouwen. En misschien ook een stok dat ze echt varen kennen. Dus een flat. Maar ze kennen natuurlijk ook als je BM in de buurt hast, een hut bouwen game meisje al. Dus echt lekker actief dwaande. Altijd wel leuk dat de heiden dan even biespringen. En wat speakers, wat touw. En ja, voor de jongens is dat, dan houden ze de hele middag echt lekker bezig. En ja, mooie activiteit voor als in de maait of simmer jitje best. En ja, het wetter op met het vlot of lekker in de hut. En dan daar even een glasje drinken en wat eten. Nou, uiteindelijk dat de hut clear is. Mijn nummer 2. Zaak had een 2 jaar waarom een piratenfeest houden. En dat wie toch echt wel geslagen. Wij hadden die in de theatertuin. En wij hadden ze eerst al heel mooi sminkt. Maar echt een stappelbutje en een lapje van het air. En een doekje om me hollen. Echt een beetje in die piratensfeer. En we hadden toen echt een opdracht door de theatertuin heen. Maar al die opdrachtjes en ondertussen moesten ze echt skat zitten. Dus door de hele tuin werden al die skatten verstopt. En we in 2 teams. En het team dat eerst alle skatten en de opdrachten goed die hier won. De skatten hiek heel simpel gewoon ja, ding die in de hoes viest. Hiek goud spuiten, spuitbusken, goud en alles met goud spuiten en wat van die kralenkettingen en nou ja, die alweer wat verstappen onder de bosjes en ja, ze vonden dat toch echt wel heel erg leuk. En na Arin hebben we nog wat muziek draait en een glasje drinken en ik bedoel, dan had het een hele leuke middag. Dus die zit op mijn nummer 2. En dan op nummer 1. Voor dit hier ga ik in de holle, maar al nog even maar om voor zaken een survivaltocht te meidje van zijn groepje die er uitnodigt voor op een jitje. En een survivaltocht zit ik zelfs te denken om mij een touw over een sleet, dat er in de kraan een touw hing over de sleet. Ja, dit idee komt eens omdat vroeger mijn zus ooit ook een keer zo'n feestje die had bij op het hier. En dat was toch echt wel heel te gek. Trekkerband, westerhinnen stappen maast of die omsmieten maast. Klimmen, klauteren zo hinnen of onder zo'n netro echt krijgt het in het leger best. Polstak springen. Misschien iets met amerkens met wetter, dat die ergens zo hinnen tillen maast en water aan het eerste vol had. Nou ja, kist het zo gek net betinken, kist het zo lang en uitgebreid meidje als worst. Ik weet dat mijn zussen toen in 2 teams zie, dus alles weer dubbelt. Maar is natuurlijk het materiaal echt dubbel haar. Maar dan kist ik zeggen gewoon, let die helemaal geen wedstrijdeffect, maar let gewoon alleen lekker gaan. Of eventueel bij mij een stopwatch, kist echt wel, dus per persoon times. Maar kist ik zeggen van, hey, dit is de baan.
Heel lekker in gang. Dus ik denk dat ik dit hier dwang in van zaken. Dat lijkt me echt super leuk. Ja, en voor de rest, wij hebben natuurlijk de theatertuin ter beschikking. Maar in de tuin is dat natuurlijk ook al wel heel veel op het terras of in een huis opdrachtjes dwanlitten. Dus ja, ik zou zeggen, heel lekker iets actiefs van mij er ben. Ik bedoel, vooral jongens die met echt hun energie lekker kwijt. En ja, dit was toch echt mijn top 4. Maar wat ik altijd goed werkt is een springkassen. Ik bedoel, de jeugd maken ze daar staan hele midden op. Meidje wat lekker fruit kleren voor de jeugd en wat lekker drinken van tussendoor. Vaak start ik met het cadeautjes doen, dat iedereen een cadeautje aan kan. Even een glasje drinken en een stukje taart of zo wat, of soesjes. En dan even lekker een speeltje doen. Dan nog even wat drinken en dan met die band eigenlijk gewoon een vrij bordje. Tenminste, bij jongens vind ik dat toch echt wel. Dus dan is een springkassen of lekker voetballen is dan heel erg leuk. Ja, dit zijn al wel wat activiteiten. Nou, is dat het mooi waar is. Zaken is in september hier, dus het is eigenlijk altijd wel mooi waar. Volgende keer zal ik wat tips Jan die dwangkist altijd minder waar is. En echt leuke activiteiten van jeetjes verbinden. Maar van nou dus eerst al je activiteiten die op mijn jeetje dwangkist van Jonkje van Zondag hier. Dit wie mijn top 5. Ik hoop je dat je me wat onthaalt. Laat me even weten dat ik je inspireren ga. Of had je misschien nog oren leuke ideeën hebt van boeten en van een jonkje rond de zon achter je. Waar bedenk ik me nog en werd het geen survival, maar misschien wordt iets heel los. Laat het me even weten. Hey jongens, ik zou zeggen, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toenk omheen. En via het net de chillen te downloaden voor op je tablet als telefoon. Om het naar je chitvlog. Hey hoi!